Wij werden vroeger in Bandigje deur zijn. Als dan wat geld verschenen woest, dan waren we als band thuis wel aanzetten. En toen weer een iersveertje en toen zei je met me, toen moesten ze naar de slumpen te gaan. Zou daar zijn als de net hun helpen kan te snijden. De rijdschermmaatje en al die dingen meer. Nou, dat weer zak leer. Dus heb ik jeden zo wat in de vrije tijd bij de slumpen best en later. Toen trouwden we, toen heb ik naar zo'n hier bij hen werken, bij de firma Slump van Eastern Breile. Ik doe dit ongeveer een uur nog, want mijn vrouw die is ziek. En dan krijg ik even een uur uit en dan heb ik even een lichte ontspanning. Voor de rest ben ik mantelzorger met alle plezier. Maar dan is het toch even, dat je even een plekje hebt, dat is van je eigen hebt. Mijn vrouw het Parkinson. Jammer, maar ja, er zijn meer mensen, maar toen komt die wel. En het zien hier had ze het al. Dus, en dat wordt wel steeds minder, dat wordt net wat beter vanzelf, maar dan moet je maar leren leven, zeggen ze dan, maar het valt altijd net mee. Dan krijg je een hele ommekeer. Want nou, ik weet er bouwvakker dus bij me en toen dachten wij, toen ik ophoud, nou hebben we het aan. We hebben mooi op de een aan, we gaan zo mooi op de een aan. En toen kwam die kink in de kabel. En dan verloor het alles. En het is net al getriest, waar ik nog wel willen, hè, maar toen net, maar het is er wel bij gekomen. Je bent weer even in met de natuur. Dat vind ik. Ik ben net een man om tussen te zitten. En ik denk de meeste mannen net, maar de situatie kan soms zo worden dat het net zoals is. Nou, even wat schapenvoer. Schapenvoer. Kijk even. Ja. Die voor de stuk. Zullen we naar de schapen toe? Dit is een weiland van Avondrust. En Avondrust die heeft dit weilandje echt ook voor de dieren. In verband met ouderen en ook voor de kinderen. Alleen per 1 januari werd het Avondrust te duur. En wouden ze het opdoeken. Toen heeft Mat Duurzaam, dat is Makkum Aantrekkelijk Duurzaam, die heeft gezegd van nemen wij dat dierenverblijf over. Wat zijn dit voor kippen? Boerenkippen. Boerkippen. Ik weet verder niet wat voor kippen dat zijn, want ik krijg nou vanmorgen kwam er nog eentje die zegt ik heb 2 kippen voor je. Want ik ga mijn kippen wegdoen en ik doe in het voorjaar koop ik weer nieuwe kippen, dus dan straks nu kan je die kippen hier dunten. Nou, best. Ja. Dus eigenlijk zijn dit soepkippen. Ja, eigenlijk wel. Ja. Ergens wel, ja. Ja. Maar jullie krijgen overal dieren vandaan. Ja.
Dat konijn is hier gedumpt. Er loopt een heel leuk haantje tussendoor. Dat is een konijn, dat is een dumpkonijn. En een dumpkonijn dat is hier helemaal met plukken haar eruit, helemaal heel kaal is hier binnengekomen. En die hebben we toen, we wisten niet waar die vandaan kwam, dus we hebben hem maar opgenomen. Hoe heet uw dumpkonijn? Dat heeft geen naam. Heeft geen naam. Nee. Nee, dat heeft geen naam. Dumpkonijn. Dumpkonijn. We zijn altijd dumpkonijn. Maar Johan, mooi hok maken voor dumpkonijn. Nou, Mag je dat tenminste- even zeggen? Ja, wat zou er even in herinneren? Het is een halve ren. En wij hier dan voor het eten erin. Dan kunnen hierin komen. En zo kan de skip en de guide er net bij komen. Hou vast. Ja, hou vast. Vlug van elkaar. Ja. Nou, hij zit erin. Dat is een mooi plakje hier. Zijn een mooi plakje hebben we Ja, hier. en we hopen het zo te houden. Hè? Ja. Ja, dat het echt een beetje een dierenverblijf werd en dat er nog een paar dieren meer bij kunnen komen. We willen eigenlijk nog een alpacaatje. Dat is een heel leuk. Dus op je verlanglijstje staat nog een alpaca. Alpacaatje, ja. Zo'n klein laan. Maar gok je op een dump alpaca? Nee, daar gok ik niet op. Nee, want die zijn duur, alpaca's. Dus dan ben je hem van Spanje. Nou, dat moet gesponsord worden, hè?